4 mei 1945, half 7 in de avond op de Lunenburger Heide in Duitsland. Ten overstaan van de Britse veldmaarschalk Montgomery tekent een delegatie van het Duitse Overcommando der Wehrmacht de capitulatie. De volgende ochtend om 5 uur 35 komt het capitulatiebericht vanuit Flensburg binnen op het Wehrmachtcommandantur in Hilversum. In het bericht is vermeld dat op die dag, zaterdag 5 mei 1945, om 8 uur in de ochtend, alle vijandelijkheden te land, ter zee en in de lucht moeten zijn beëindigd. De Tweede Wereldoorlog in Nederland en Noordwest-Duitsland is officieel ten einde. Ons land is vrij. Tenminste, op papier. Voor de afhandeling en uitvoering van het capitulatiedocument worden de zogeheten orders on surrender opgesteld, oftewel overgavebevelen. De Canadese generaal Quarert geeft zijn opkorpsbevelhebber, luitenant-generaal Simmons, de opdracht deze voor te leggen aan generaal Straube voor Noordwest-Duitsland. Hij beveelt luitenant-generaal Volks hetzelfde te doen voor Nederland. In Wageningen wordt generaal Blaskowitsch, hoger in rang dan Volks, om 11 uur in de ochtend verwacht in Hotel De Wereld. De generaal besluit echter zijn tweede man, luitenant-generaal Reichelt, te sturen. Volks eist de komst van Blaskowitsch en 5 uur later komt de Duitse delegatie aan bij Hotel De Wereld. Persfotografen, oorlogscorrespondenten, cameramensen en officiële toeschouwers kijken mee met dit moment. We gaan nu live terug naar dit moment, naar bijna 73 jaar geleden, naar een half uur in de Nederlandse geschiedenis, naar een bijeenkomst die door vele ogen wordt gevolgd, naar een moment dat er mede voor heeft gezorgd dat we staan waar we nu staan. Naar 5 mei 1945, 4 uur in de middag. Is verlaten. Overal staan kapotgeschoten gebouwen. Huizen zonder dak of ramen, zonder bescherming. Het is een stad
waar de littekens van de oorlog, die zojuist officieel is beëindigd, duidelijk zichtbaar zijn. Littekens van een stad in het front, een stad die tot 2 maal toe in een vuurlinie heeft gelegen en dus zwaar is beschadigd. Zo zwaar dat op 1 oktober 1944 er een algeheel evacuatiebevel volgt namens de Duitse kampcommandant. Iedereen verlaat de stad, Wageningen als spookstad achterlaten. Hier vindt Volks een plek voor zijn bijeenkomst. Hotel de Wereld, zwaar beschadigd, toch is het perfect. Op verlaten terrein, gelegen aan het front, met een naam die eenheid uitdraagt. Aan de tafel nemen de volgende mensen plaats. Luitenant-generaal Charles Volks, 42 jaar. Hij zit de bijeenkomst voor. Brigade-generaal George Kitching, 34 jaar. Onderdeel van de generale staf van Volks. Brigade-generaal William Preston Gilbride, net 34 jaar. Hij heeft een belangrijke rol gespeeld bij de snelle distributie van voedsel en andere levensbehoeften. Tolkvertaler kapitein George Molnar, 22 jaar, opgeleid om Duitse krijgsgevangenen te ondervragen. Generaal Johannes Albrecht Blaskovic, 61 jaar. Sinds 10 april 1945 bevelhebber van de Festung Holland. Luitenant-generaal Paul Reichelt, 47 jaar, chef van de generale staf. Geeft leiding aan de Duitse troepen in Nederland. De rechterhand van Blaskovic. En daarnaast nog enkele stafofficieren. Bij het gesprek is ook aanwezig zijn koninklijke hoogheid Prins Bernhard. Prins Bernhard, bevelhebber van zowel de binnenlandse strijdkrachten als van de Nederlandse troepen in het bevrijde zuiden van Nederland, is vanuit Apeldoorn naar Wageningen gekomen in de dienstauto die tot voor kort aan Rijkscommissaris Sijs Inkwart toebehoorde. Volks neemt het woord. Hij wordt hierbij vertaald door Molnar, die er pas bij aankomst in het hotel achterkomt, dat dit niet zomaar een verhoor zal zijn. Order to the commander, the 25th Army, for surrender. 1. All troops under your command will remain in their present location. And you will be held personally responsible for their discipline, as no movement of your troops, either individually or otherwise, takes place without authority from their from Allied headquarters specified in paragraph 15. You will provide in accordance with forms to be delivered to you the following information, together with other information now or later to be demanded. A detailed order of battle of your command, the location of your subordinate units, headquarters, and their strength. The maintenance plan of your command, together with an estimate of the amounts of food, petrol, oil, lubricants, medical supplies, and forage under your command. A plan of all minefields prepared, demolitions of other types, other obstacles to movement,
and report on the condition of routes and other communications in your area. A layout of your signal communications, detail of the codes and ciphers, information of the number, by nationalities, location of United Nations personnel, whether prisoners of war or civilians, internees in your area. Now, while we're at that one, I would like that information by 1600 hours tomorrow night. Your weapons, vehicles, and animals, the location and holdings of all military installations, dumps, depots, parks in your area. You'll be responsible for the accuracy of the information you give and the delivery of such information within the prescribed time limit. You will make no communication whatsoever by wireless or any other means with any other German unit, line, place, or station from the time of receipt of this order. You will allow no destruction, removal, or consignment of war material of any description, including records, documents of any description within your area. You will disarm all your personnel. And then write in, when ordered by me, and dump all war material where ordered. Hold their personal weapons until we move them into a concentration area where we will see that they are disarmed. You will be held responsible for the maintenance and safeguarding of all United Nations personnel in your area. You'll be responsible for your own maintenance and will make application for authority to move, to carry out, authority to carry out such movement as will be necessary for that purpose. In other words, the German army in the Netherlands must maintain itself until we move it up. You'll retain all animals now in your possession and will be held responsible for their maintenance. We'll take under your command immediately all members of the barrack police, and ensure the above orders apply to them. I want it made quite clear that in the Netherlands now there is only one authority and only one person who will issue orders. That is myself, and I will issue my orders to General Blatsowitz, and he will issue his orders to his own chairman. There will be no orders whatever issued by any German civil authorities in Holland from now on. You will take under your control and be responsible for the maintenance of all concentration camps in your area. You will arrest all personnel connected with these camps other than the inmates. You will be responsible for notifying all troops under your command of these orders. You will report for future orders as directed. You will be accompanied by the following officers of your staff as directed. Your attention is drawn to Military Government Ordinance Number 1, the provisions of which are applicable to you and your troops, and a copy is attached. You will be responsible for promulgating this ordinance to all troops under your command without delay. You will continue already arranged to clear the canal for obstruction mines so normal barge traffic may be recommended. You will continue to see that the population. Alle Duitse eenheden moeten in hun stelling bij hun wapens en uitrusting blijven tot nader orde. Ze krijgen het bevel om zich te verzamelen in concentratiegebieden voor ontwapening en terugkeer naar Duitsland voor krijgsgevangenschap. Verder moet Blaskowitz de geallieerden voorzien van alle informatie aangaande sterkte van troepen, voorraden, geplaatste mijnenvelden, militaire complexen, depots enzovoort. Tevens moeten alle Nederlandse SS'ers en personen die in een concentratiekamp gewerkt hebben, gevangen gezet worden. Hiervoor krijgt Blaskowitz 24 uur.
Een dag later, op 6 mei, wordt hij weer verwacht met alle informatie die de geallieerden nodig hebben voor hun opmars in West-Nederland op 7 mei 1945. Vandaag is echter al het bericht uitgegaan naar alle landgenoten. Nederland is vrij. Burgemeester, commissaris van de Koning in Friesland, dames en heren. We staan weer op de drempel van 4 en 5 mei. Op de drempel van herdenken en vieren. Bij herdenken hoort stilstaan bij. Ook deze 4e mei was dat weer een onderwerp. En bij vieren van de vrijheid hoort in beweging komen. De lopers staan klaar om het bevrijdingsvuur te verspreiden over het hele land. Het thema van 4 en 5 mei 2018 is verzet. Als ik staand op de drempel terugblik, denk ik bij het woord verzet aan moedige mannen en vrouwen
die met gevaar voor eigen leven zich hebben ingezet voor naasten. Verzet is een groot woord. Het woord verzet dat bij het vieren van vrijheid hoort, is een werkwoord. Het komt van verzetten. Het is een opdracht aan ons allen om kritisch en alert te zijn. Remco Campert schreef er een mooi verzetsgedicht over. En ik wil de eerste en de laatste regel daarvan citeren. Verzet begint niet met grote woorden, maar met kleine daden. Jezelf een vraag stellen. Daarmee begint verzet en dan die vraag aan een ander stellen. En de vrijheidsvier brengt naar de Grendelberg die
is het moment voor mij dat de rechter wil overdragen de 400 vrijheid. Reden, dames en heren. Applaus voor Renen, ons buurgemeente. Vlissingen, het bevrijdingsfestival in Zeeland, daar gaat het vuur naartoe. Dat is 220 kilometer hier vandaan. En Vlissingen was in de oorlog een landingsplaats waar de geallieerden vanuit Zeeuws-Vlaanderen een bres in de Duitse verdediging wilden slaan. Er waren zware beschietingen en overstroming van Walcheren naar Brugging. Grote gast. Goed grote gast. Wij stoppen voor de beurt. Applaus voor grote gast. En de volgende groep die komt is Burgum. Applaus voor Burgum. En de volgende keer door te gaan naar Alkmaar en Baren. Wie is de volgende? Door de zwarte nacht met passie vol van vuur. Verlichten door de stad en gaan van uur tot uur. Allen in het zweet, opdat men niet vergeet dat anderen voor ons hebben gestreden en wij daarom het bevrijdingsvuur brengen naar onze steden. De lopers van Alkmaar, een grote groep. En nog een heel eind voor de boeg. Applaus, dames en heren, voor Alkmaar. Yes! De Kelder van de woning hier achter mij zijn in 1944 vele verzetstrijders, onder andere door martelpraktijken, van het leven beroofd. In het thema jaar van verzet is het belangrijk om aandacht te hebben voor personen die met dit verzet hun leven hebben gegeven voor onze vrijheid. Daarom zullen wij vandaag het bevrijdingsvuur met veel enthousiasme naar Norden brengen. En de volgende groep die aankomt, lopen komt uit Schagen. Een groep van vrouwen en mannen hebben ze doorgegeven. En de oudste deelnemer is 70 jaar. 70. Applaus. Respect. Met de fiets op het podium. Applaus voor Schagen. Wij van Lokroep Kloosterveen uit Assen willen graag het bevrijdingsvuur van Wageningen naar Assen brengen. Maar ons, Assen, uit Drenthe, de hoofdstad van Drenthe. Wij vieren welkom Assen. We willen gedenken dat er 4 mei zoveel mensen gesneuveld zijn. En we willen vieren dat we 5 mei vrijheid hebben. Dat gaan we met z'n allen vieren. En daarom brengen wij het bevrijdingsvuur van Wageningen naar Assen. Yeah! Enkhuizen. Met de dorpsomroeper voorop. Enkhuizen, 150 kilometer hier vandaan. En de dorpsomroeper loopt voorop met de bel. Applaus voor Enkhuizen. Atletiekvereniging Oranje Nassau uit Heerlen, die komt nu met lopers die samen lopen met de buurgemeente Kerkrade. Kom maar op, Heerlen. De oudste loper, nou, er komen nog ouderen, maar meneer vertelt hier dat de oudste loper van jullie is 82 jaar oud. Geweldig, geweldig. Krijgt hij het vuur nu? Oké. Dames en heren, applaus voor Heerlen. En er komt nu een groep kinderen. Dat is de enige groep die alleen met kinderen loopt. Dat zijn achtste groepers uit Baren. Ieder jaar komen de achtste groepers uit Baren het vuur ophalen. Warm applaus voor deze groep. Woehoe!
geweldig. En wat een, het is ook de grootste groep ongeveer, denk ik. Yo. We hebben letterlijk onder de voet gelopen hier. Applaus voor de kinderen van Baren. Nou, dat, die halen het wel naar Baren. En de volgende groep komt uit Kerkrade. De atletiekvereniging Achilles Top, opgericht in 1961, organiseert al 54 jaar op de Abdijcross in Kerkrade. Ik dacht dat die samen met Heerlen gingen, maar waarschijnlijk een heel gedeelte. Zet hem op, Kerkrade. Voornerunners bestaat uit ambtenaren van de gemeente Brielen, Hellevoetsluis en Westvoorne. Met ruim 20 lopers en 3 begeleidende fietsers lopen wij 150 kilometer naar de gemeente op Voorne. Waar eerst in Brielen en vervolgens in Rokanje de vlam ontstoken wordt. 150 kilometer, Westvoorne. Met fietsers voor de proviant. Hé, weet je al een tijd? Nee, hij, maar we staan gewoon op het lijstje met een tijd. Applaus voor de gemeente Westvoorne. Den Helder is nu. Ja, en Kuijs is ook al weg. Groep uit Den Helder. Applaus voor Den Helder. Dat is een behoorlijke weg. De volgende groep komt uit Langedijk. Hoe branden, afzien, verbintenis, uitdaging, gezelligheid, samen, sterk, fantastisch, spatzuig, vrijheid, vieren. We gaan ervoor. Applaus voor Langedijk. En dan krijgen we een medeblik. De missie van deze loopgroep is het bevorderen van loopsport en daarmee de gezondheid. Ze trainen elke dinsdagavond en zaterdagochtend. Maar ze lopen ook voor de vrijheid. En wel 145 kilometer. Ja, ja. Ook medeblik. Applaus. En de volgende groep komt uit heer Hugo Vaart. Heel veel succes op weg naar heer Hugo Waard. Goeie tocht. Daar klappen wij wel onze handen mee warm. Velsen. Vrij om te zeggen wat je wilt. Vrij om te gaan waar je wilt. Voor vrijheid brengen we dit vuur naar Velsen. Velsen krijgt ook een hartelijk applaus van Wageningen. Neem het vuur mee en ontsteek het bevrijdingsvuur. En de volgende groep komt uit Roermond. Het is een groep bestaande uit lopers en uit fietsers. Ze gaan 135 kilometer afleggen. Het moet een beetje sneller, anders redden jullie het niet vanmorgen. Het is een wandelgroep. Maar ze geven ook aan dat ze pas morgen om 12 uur een bevrijdingsvuur ontsteken. Dus jullie hebben ook even de tijd, dat klopt. Heel veel succes op weg naar Roermond. Applaus voor Roermond en dan meteen ook voor Wassenaar. Wassenaar komt hier heel erg aangesneld en zij brengen het bevrijdingsvuur naar het centrum van Wassenaar, waar gelijkstijdig. Succes.